Ik ben Mark van der Steen en ik ben actief als vrijwilliger bij de Stichting Tot Behoud van de Weervisserij. En die stichting is opgericht zo'n jaar of 20 geleden om de weervisserij, een beroep wat eeuwenoud is, om die traditie zeg maar voor te zetten. We zijn hier op dit moment bij de Bergse Diepsluis aan de Oesterdam, aan de oostelijke helft, de oostelijke kom van de Oosterschelde. Dat is wel twee keer oosters, maar in ieder geval heel dicht bij Bergen-op-Zoom. En vanaf hier vertrekt dagelijks, twee keer per dag eigenlijk, de weervisser naar zijn drie weervisserijen om de anchovies te vangen. Weervisserij is een eeuwenoude vangsttechniek. Men denkt dat het ongeveer zo'n 350 jaar tenminste oud is. En daarmee wordt in de oostelijke kom van de Oosterschelde anchovies gevangen. Ook geep en panharing, maar het gaat hier vooral om de Bergse anchovies. En die wordt zeg maar door die weervisserij geweerd. Dat is je moet voorstellen, er staan houten staken in een V-vorm opgesteld. En aan beide zijden van die V zijn ongeveer een kilometer lang, zo'n 5.500 palen. En bij vloed komen de vissen richting de Oesterdam, die houden zich daar op. En op het moment dat het afgaand water wordt, dat het eb wordt, dan worden die als het ware gevangen, worden geweerd in die V-vorm. En aan het uiteinde van die W-vorm zit een weerkamer en daar zitten netten omheen. En daar blijft die vis zitten tot een uur voor laag water ongeveer die vis wordt binnengehaald door de weervisser. Het is meer dan de moeite waard om de weervisserij te behouden om een aantal redenen voor mij. Eén is, het is een beroep als je het bekijkt, het ambacht als je dat zelf doet en meemaakt, is uniek. Het is gewoon heel bijzonder dat je met de natuur bezig bent, dat je overgeleverd bent aan het water, zal ik maar zeggen, aan de natuur. Het is een eerlijk beroep, het is een duurzaam beroep. Het is veel mankracht, het vergt mankracht, het vergt samenwerken. Maar vooral ook de anchovies en de weervisserij zit in het DNA van de Bergenaar. Al eeuwenlang wordt dat beroep uitgeoefend en heel wat families hebben in de weervisserij gewerkt. Als je nu ook nog aan mensen vraagt van goh, weervisserij, ook wat ouderen die niet eens als visser zijn geweest, hebben altijd wel meegewerkt in het verleden, meegedaan in die weervisserij, gingen als hobby of gingen gewoon in de vrije tijd mee. Ik ben bij de stichting betrokken geraakt, dat is een jaar of 8 geleden. Toen was Van Dorno de laatste weervisser en we kwamen erachter dat hij erg in de knel zat. Op allerlei manieren in de knel. En wij hadden net met een andere stichting veel aandacht besteed aan het industrieel verleden van de stad. En het nijverheidsverleden van de stad, Bergen-op-Zoom. En daar zat de weervisserij ook in. En toen hebben een aantal mensen gezegd, waaronder ook een oud weervisser, die nog in de jaren 90 heeft gevist. Van goh, dit kan zo niet langer doorgaan. Als dit zo doorgaat, dan zijn we die rijke traditie dadelijk kwijt. Dan zijn we dat ambacht kwijt. En toen hebben we met z'n vieren bij elkaar gekomen, hebben we de reeds bestaande Stichting Tot Behoud Weervisserij overgenomen, want die mensen die hadden eigenlijk zoiets van ja, wij weten eigenlijk ook niet precies wat we willen doen. En toen hebben ze proberen we een nieuwe impuls te brengen. En dat is ons gelukt met een aantal programma's vanuit de provincie Brabant en Zeeland. En nog een tweede programma, Erfgoed en Erfgenamen, waarbij die weervisserij nieuw leven in kunnen blazen als het gaat om de belangstelling daarvoor. En ik zie nu een gemeenschap ontstaan van 30 tot 35 mensen die zich actief inzetten voor het behoud van op allerlei manieren. Het begeleiden van vaartochten, het meehelpen vissen, 's winters in het bos meehelpen het hout te kappen wat weer in het vroege voorjaar in de zandplaten wordt gestoken in die weren als dat hout kapot is. En wat ik ook zie, en daar heb ik een paar aanwijzingen voor, vorig jaar is er een documentaire uitgebracht. En op een zondagochtend zitten 500 man in de lokale bioscoop die film van een uur te bekijken.
op een zondagochtend om 10:30. Nou, dat is voor mij de indicatie dat de weervisserij leeft in Bergen-Zoom. Dus ik zie dat wel toenemen en ik zie dat dat niet alleen bij de oudere generaties. Ik zie ook dat jongeren ook belangstelling hebben voor de anchovies en ook de weervisserij. En dat vind ik, al in deze tijd waar al heel veel verloren gaat, aan tradities verloren gaat, vind ik wel dan de weervisserij iets wat echt wel behouden moet blijven.